Dit is geen gewone projector of beamer, maar een Quick-Up, een speciale projector die is ontwikkeld voor de ouderenzorg. Het werd door een bijdrage van de Rotary Club geschonken aan zorghuis Vincent de Paul in Panningen. We hebben de Wensboomproject georganiseerd, dat is bijna een jaar geleden. En de Quick-Up komt voort uit één van de wensen in het Wensboomproject, waar 150 wensen uit zijn voortgekomen. Die vrijwel allemaal zijn ingevuld. Sommige waren te duur. En deze wens was een substantieel bedrag wat gevraagd werd. En dat hebben wij gefinancierd deels vanuit de boekenbeurs, die 1 keer per jaar wordt georganiseerd in Venlo. Met de stichting Boekensteun voor Anderen. En deels vanuit Rotary Foundation, dat is een fondsverwervende organisatie van de Rotary International. Een Quick is een mooi apparaat wat we bij al onze bewoners in kunnen zetten. Zowel de bewoners van de gesloten afdeling als andere bewoners. Wij hebben voor datzelfde apparaat, de Quick, en wij ook intern, dus binnen het zorgcentrum, een donatie eigenlijk laten geven door de medewerkers die dat wilden. Vorig jaar hebben zij een kerstcadeau gekregen wat bestond uit muntjes. En die muntjes konden zij bij een aantal ondernemers in Panningen brengen. Maar ze konden het ook doneren aan de Quick. Daar hebben een aantal medewerkers hun bijdrage aan gegeven. En ook een van de ondernemers heeft alles wat onze medewerkers daar hebben gebracht ook weer gedoneerd aan de Quick. Vandaag is de dag dat we al het geld bij elkaar hebben en dat we de Quick gekocht hebben, want het is een duur apparaat. En vandaag willen we het dan ook officieel in ontvangst nemen, maar ook meteen doorgeven aan één van de bewoners. Maar wat je ziet is dat die Quick-Up of een vergelijkbaar systeem, dat die heel veel rust brengt bij mensen. Herinneringen terug kunnen worden gehaald, hebben we net gezien, dat filmpje over Panningen. Herinneringen kunnen worden teruggehaald van vroeger, is dat wat mensen vaak dan nog wel weten. Van gisteren zijn dingen die mensen vaak niet meer weten als ze in zo'n instelling verblijven, maar wel van vroeger. En dat geeft mensen heel veel rust als ze dat soort dingen herkennen. Hij is voor u en voor alle andere bewoners. Maar het apparaat kun je dus op de zolder zetten. En je kunt hem op een scherm zetten. Je kunt het klein maken, je kunt het groot maken. Je kunt het voor één persoon afspelen. Je kunt het ook voor een heel gezelschap afspelen. Het werkt op basis van USB-sticks. En je kunt bijvoorbeeld, wij hebben een USB-stick met de film van André Rieu. Dus fijne muziek. Maar je kunt ook hele rustgevende sterrenhemel met een rustig muziekje. Dit is niet fijn, dan moet je rechtop zitten en als je wil slapen wil je eigenlijk liggen. Dus als het goed is, als ik hem dan rechtop zet en jullie kijken op het plafond, dan zien jullie dat de projectie op het plafond is. Dus als je in bed ligt, kun je zo naar de projectie kijken. En in ons huis wonen mensen met onbegrepen gedrag, onrustig gedrag. En deze mensen worden heel rustig als ze in hun bed liggen of in de stoel zitten. En ze zien dan zo'n sterrenhemel. Dank u. Graag gedaan.